Welcome, vis mensen. Het is de week of 23 tot 13 tot en met... Oké, vis mensen. Het gaat gebeuren op de 13e. Het gaat gebeuren op de 23e. Oké, alright. Nou, we gaan iets beginnen. Deze week is gebaseerd op de frequentie en energie van de week van 17 tot en met 23 oktober. Oké. Nou, in deze week, mensen komen achter wat een waterman had gedaan. En dat een waterman was betaald om dat en informatie van misschien je informatie, gezondheidsinformatie om te krijgen. Oké. Iemand dat werkt in some sort of a medicine institution was betaald om dat en informatie over je ziekte van jezelf of je familieleden om op te vragen. Dat was niet van boven water. Moeilijkheid omdat waterman wil jou heel veel geld opgelegd, jou heel veel geld. Mensen recognize dat deze persoon zit niet de waarheid te spreken. En zit je op te lichten heel veel geld. Een bank financial institution nou recognize wat de weeskalman heeft gedaan. Een weeskalman wordt gepakt voor fraud. Een weeskalman was zeer deceptive. Een weeskalman in een corporation institution, bank institution, heeft kopie je data en informatie en verbruik het. Nou, deze man kunnen een rekening in je naam creëren of een dubbel rekening to your rekening, oké? Dus deze man heeft een fraud gepleegd with some sort of a fraud hier van rekening. Rekeningnummer, bankrekeningnummer op te zetten onder je naam en je data, je informatie. En de brief is ergens gegaan en mensen gaan nou recognize wat deze man heeft gedaan. Wie is deze man? Is het je man? Is het je vader? Wie is deze man? Deze man is a corrupt person within some sort of a financial institution. En die is nou van op de hoogte, hij wordt gepakt en is van op de hoogte wat hij of zij heeft gedaan. Nou, geen nieuwe start voor een weeskal. Een weeskal krijgt some sort of a break. Dat geen nieuwe start komt voor hij of zij. Ik weet niet wie is deze weeskal, wat hij of zij heeft gedaan. Sommige van jullie wil some sort of a new start en je krijgt om te weten geen nieuwe start. Mensen al recognize dat heel veel geld was opgelegd. Jullie vismensen draai je rug naar een probleem en een situatie. Jullie vismensen is op zoek naar een betere locatie voor jezelf of voor je kinderen of voor jezelf. Omdat je recognize dat iemand zit jou op te... is zoals deze persoon profiteer van u of je ideeën of van jou en mensen al recognize wat precies is gebeurd. Moeilijkheid voor een Scorpion man. Een Scorpion man is in heel veel moeilijkheid. Mensen al recognize dat een Scorpion man, geen nieuwe start voor een Scorpion man. Mensen recognize dat een older Scorpion man heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Nou, deze man heeft iets mee te maken met heel veel geld en kunnen heel veel geld gegenereerd vanaf je rug, vismensen. Misschien dit is je ex-man. Misschien is je ex-man dat jou opgelegd. En misschien dit is opgelegd iemand dat je hebt ontmoet en deze persoon heeft je heel veel opgelegd. Want dit komt op als in de energie van de house, van de lover, van de liefde. Iemand dat je hebt gezien. Some sort of a medicine problem. Mensen komen achter wat precies is aan de hand en gaat je helpen om over deze klachten en je gaat even opknappen. Dus dit is voor jullie vismensen of iemand dat je kent. Mensen gaat je helpen. There is some sort of a medicine om jou om te helpen. Oké. Dan succes voor een standbook person. Een standbook person laten zien de leugens en deceptiveness van een weeskalman in een corporation institution. En deze weeskalman in een corporation institution heeft gekopieerd
die data en informatie van de stembok creëers om al de bankrekeningnummer voor de criminal mensen gaven aan de vrouw belasten geld naar een groep van criminal mensen door te maken van een nieuw bankrekening in deze person naam. Mensen now recognize that there was iemand in a bank of financial institution that helped buitenlandse mensen illegal buitenlandse mensen bankrekening en data en informatie te creëren. En mensen hebben deze man opgepakt. Dus heel veel van jullie, ik ken een situatie dat je recognize dat je krijgt een brief en je recognize, hey, maar ik heb deze bankrekening number en je zit dit uit te zoeken. Mensen in een corporation financial institution gaat recognize dat deze man gebruikt je naam en open op some sort of a nieuw bankrekening. En so it says the mensen recognize, oh nee, die woont dat. En stuur de mail naar je huis en je recognize dat je naam was verbruikt om iemand te access heel veel data en informatie en geld op je rekening. En je komt daarachter omdat de rekening, de even op is per ongeluk of hoe is dat gegaan is. Zo is als mensen recognize, nee. Dit is niet voor dat huisadres. Degene woont op deze huisadres. En zo komen jullie achter dat iemand anders had je data en informatie, je naam en som op de bankrekening. En die gaat uitkomen wie heeft het gedaan. Sommige van jullie komen achter dat een young person is overlijden en je was niet van op de hoogte. Ik zie heel veel verdriet en boosheid. Heel veel van jullie, een tweeling wil terugkomen in je leven en je gaat zeggen nee. En de probleem is dat je recognize dat de tweeling had niet de waarheid gesproken in het verleden. Mensen gaan recognize dat er was heel veel leugens en deceptiveness over een kind. Sommige van jullie zitten betaald voor een kind. DNA heeft laten zien dat het kind is niet van jou. This soort of situatie komt op. Dus vismensen, dat was gegeven een kind of zo. Mensen recognize, het is niet waar. De kind is niet van jou. Dus dat is goed. Sommige van jullie gaan besluiten zo'n soort self-employment te beëindigen vanwege dat iemand had je informatie en data verbruikt en mensen nou recognize dat je data, informatie, iets wat je hebt gecreëerd voor jezelf, iemand heeft het gekopieerd. Dus jullie ondernemer gaat recognize dat iemand heeft gekopieerd je informatie en zit het te verbruiken en je gaat en het echt waar, dames en heren, ik heb het tegen jullie gezegd. ZZP'ers, ga even terug in loondienst. Ik weet het, als je doet goed, dan blijf je doorgaan met wat je doet. Maar onder ZZP'er, ga terug in loondienst. Nederlands is niet klaar voor ZZP'er. ZZP'er krijgen zo slecht behandeld in deze land. Laat het los. Ga even terug in loondienst, oké? Dus het eind, omdat mensen in authority recognize wat de Scorpion man heeft gedaan. Een Scorpion man heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En het affect jullie vismensen en jullie vismensen. Have deze persoon aangepakt hierover, oké? So Jupiter is in Waterman. En wanneer Jupiter is in Waterman. Waterman, eind is hier. Vanwege doordat mensen, Jupiter is Waterman is authoritarian people, okay? Waterman is the 11th house. Waterman is the 11th house. The 11th house is groep van mensen. Het heeft mee te maken met institution, organization. En die behind up some sort of a contractual overeenkomst voor een waterman-weeskal of tweeling. Omdat die recognize dat deze waterman-weeskal of tweeling zit aan de mensen te tegenwerken. En die zit deze person te bekijken. Omdat het is een situatie waar deze person zit heel veel mensen tegen te werken. En zoiets is een inzicht is geplaatst over wat precies is gebeurd. En mensen nou komen achter en recognize wat is gebeurd. Geen nieuwe start voor Ram mensen. En Ram mensen is nou geblokkeerd. Ik zie dat de Ram mensen en een weeskal probeer even
weg te gaan. Maar het is niet gelukt, omdat mensen recognize dat deze mensen is niet van... deze mensen proberen om some sort of reisvakantie te boeken en ze informatie is direct gecanceld, want ze recognize dat deze mensen was niet boven water. Dus mensen in authority nou krijgen inzicht over een zeer oneerlijk spelletje dat mensen had gecreëerd. Nou, vismensen, jullie helpen om te oplossen heel veel situaties. Jullie vismensen recognize wat de weeskal en de tweelingen hebben gedaan. En ik zie dat jullie vismensen maken beslissingen om iets te beëindigen. Namaste.